Nou, dit is een Founder & Car uit de Suzuki Swift Sport Hybrid. Die mijn kanaal volgen, weten jullie ook dat ik een Abarth heb. En eigenlijk al een hele lange tijd allerlei hothatches heb gehad. En je vraagt je misschien af van, goh, wat is dan leuker rijden? Het hangt er heel erg vanaf wat je ermee gaat doen, maar beide zijn gewoon heel erg leuk. En ik zal ook uitleggen waarom. In generieke zin is de Abarth is gewoon hilarisch. Dat autootje is hilarisch en daar komen we op neer. En waarom is het hilarisch? Het heeft enorm veel grip, brede sloffen eronder, brede banden, geeft gewoon heel veel grip. Dus sla hier af naar links. Een hele korte wielbasis. Hè? Nou, waarom is dat zo? Dit is een Swift. Natuurlijk een relatief moderne Swift uit 2021, B-segment. En daaronder heb je een A-segment. Dus onder Swift had je vroeger bijvoorbeeld de Alto, dat is een kleiner segment. Of je moet denken aan de Aygo of iets dergelijks. En in dat segment, dat A-segment, ook de Up zit erin, daar hoort de... Verlaat de rotonde na 300 meter bij de eerste afrit. Hoort de Abarth thuis. En dat Abarth is een 595 cc. Dat is dus al gewoon heel grappig, een auto wat relatief krachtig is, maar nog compacter. Dus dan voel je alles gewoon heel heftig, zeker met die flinke sloffen eronder. Het tweede punt is, ze hebben een record Monza uitlaat eronder gezet. Nou, Abarth is altijd al bekend geweest als een hele mooie uitlaten maken. Dat is een mooi geluid, wat ook relatief dicht en performance georiënteerd is. Hè, want Abarth, de founder daarvan, was natuurlijk een race. De racer zelf, dus die maakte allemaal go faster parts, dat is gewoon heel erg leuk eraan. Nou, je hoorde ook al, ik zei 595 cc, dat is dus een dakje wat open kan, hè. Dat is gewoon heel erg leuk, heb je een cabrio. Slaan hier af naar links. Waar je toch met vier personen in kan zitten, daarnaast zit je op leer, je zit echt niet zo lekker als in de Swift, dus weer veel betere stoelen, zeker voor een lange rit. Ook je hebt je vijf deuren, wat het gewoon heel erg fijn en praktisch maakt. Maar je zit wel mooi op het leer, en dan heb je een excessief dik stuurwiel, dikke handrem ook, alles is gewoon enorm aangezet om dat kleine autootje een beetje stoerder te maken. Dat is eigenlijk wat Abarth heeft gedaan. Kijk, je hebt kleine autootjes en de 500 heeft heel veel ronde vormen, daar hebben ze eigenlijk een soort macho slag overheen gedaan. Dan zie je ook aan de buitenkant bodykit, etcetera, etcetera. Goede remmen die ook nog geperforeerd zijn, je hebt een Koni onderstel, het is allemaal gewoon netjes in orde. Dan heb je een automaat erin, dat is een MTA, dat is eigenlijk een gerobotiseerde handbak. Dus een handbak, normaal moet je zelf schakelen, maar dit is dan gerobotiseerd, dus ze schakelt het voor jou. Nou, echt absoluut niet subtiel. Het is gewoon echt, ja, weer dat stuk wat ik aangeef, hilarisch. Hè. Het is nooit saai, het is gewoon een avontuur om in dat autootje te rijden. Dat maakt het gewoon enorm leuk, ook dat dakje open kan, dan voel je nog de elementen. Je hoort ook nog die record Monza nog verder pruttelen met die vier uitlaatjes die eronder uit prima. Verlaat de rotonde na 400 meter bij de eerste afrit. En de 300. De auto is ook nog getuned naar stage 1, stage 1. Dus dan zit je op 143 pk en 310 Nm koppel. Dat is behoorlijk veel. En leuk aan die MTA-bak, dat moet ik dan nog even zeggen. Ik heb hem een beetje net gezegd dat hij zo hilarisch is en maar vijf versnellingen heeft en zo. Ja, wat er echt gebeurt als je schakelt, dan is het, dan onderbreekt hij hem om te koppelen dus. En erin te zetten en dan even houdt hij even in en dan gaat pas volgende verzet. Dus het is eigenlijk gewoon traag, maar dat maakt het wel dat het heel bruut inkomt. Dus dat maakt het grappig. Nou, aan de andere kant heb je dan nog, je hebt ook flippers aan het stuur waarmee je zelf kan schakelen. En dat is gewoon kei leuk, want als je zelf schakelt, dat voelt gewoon heel erg... tof, hè? Want meestal een automaat word je een beetje van de rijbeleving afgeduwd. Dat is dan een nadeel. Maar met dat zelf schakelen heb je dat echt heel leuk ondervangen. Ik heb ook met een 911 GT3 RS op TT van Assen circuit mogen rijden. Nou, dat soort dingen krijg je daar weer mee terug. Dat is natuurlijk een totaal andere auto, andere performance, etc. Maar het geeft echt wel een beetje dat gevoel terug. En dat maakt het super, super leuk. Dan als je kijkt naar de Swift. De Swift is gewoon een hele betrouwbare auto. Die Abarth heeft al vaker dat hij dus even niet in de versnelling gaat. En
dan moet je hem opnieuw starten en dan doet hij het wel. Dat is gewoon echt hit or miss, Italiaans karakter noemen ze dat. Dat maken aan de ene kant meer levend iets, iets biologisch wat ook weer kan falen. Maar die Swift is echt gewoon een super degelijke Japanner. En heeft een mild hybride systeem in, dat weegt super weinig. Maar geef je toch een beter verbruik. En het helpt ook als je het gas loslaat, dat je dan gewoon de batterijen vollaat. En remt op de elektromotor. Dus je bespaart daarmee de banden en de rem, omdat het allemaal veel stabieler gaat. Dus dat is mooi. Het tweede punt is Steven 6 versnellingsbak, handmatig. Nou, dat is echt fantastisch om erin te schakelen. Dat geeft veel meer verzet, in ieder geval één verzet meer dan met Abarth. En omdat je het zelf doet, echt ook die manuele dingen doet, plus koppelen en op laten komen en ook weer intrappen natuurlijk op de juiste manier. Het geeft gewoon een hele leuke rijbeleving. Daarnaast heeft deze dus wat smalle rubber, ook 17 inch velgen standaard, smalle rubber. Nou, daar is hier wat speelser in mijn optiek. Ik vind het daar een leuke rijden in veel gevallen. Het voelt als een veel grotere auto als je kijkt hoe die zich plaatst. En veel volwassener gedrag, lange wielbasis. Je hebt ook 5 delen, je kan ook veel meer meenemen. Al kan je in de Abarth met het dakje naar beneden meer laden dan in de Abarth zonder open dak. Want je kan gewoon top laden van de bovenkant dingen erin steken die ook vaak niet in de Swift passen. Bijvoorbeeld een ladder, een kast of wat soort dingen, moet je aan denken. Dat is gewoon heel erg leuk. Maar je zit hier ook op hele fijne kuipstoelen. Je hebt allerlei veiligheidsvoorzieningen die erin zitten. Ook een cruise control, een limit systeem. Hij remt zelf als het moet, als er gevaar dreigt. Dan geef ik aan wanneer er mogelijk ongeluk gebeurt. Dan geef ik aan als je zomaar een wisseling maakt, maar is ook allemaal uit te zetten. Dus dat is gewoon fijn. Het is niet disruptief. Dus dat is gewoon heel fijn rijden. En ik denk qua performance dat deze niet onderdoet voor de Abarth. Ik denk dat hij zelf beter is. Zeker als je hem vergelijkbaar stage geeft. Uitlaat is een stukje minder fel. Nou, dat is ook een voordeel, hè? Want ik gebruik deze auto ook vaker zakelijk. Dan kan je gewoon nog telefonisch overleggen. Dat is een Abarth wat lastig, zeker bij hogere snelheden. Verbruik is beter, wat ik zei. Je hebt 6 jaar garantie, dus dat is gewoon peace of mind, om het zo te zeggen. Dat maakt het ook heel fijn. Je kan heel veel meenemen. Dat is gewoon fantastisch, omdat het is nog steeds maar een B-segment auto. Dus 1 klasse hoger ten opzichte van de Abarth, maar je merkt het verschil echt wel. Je kan ook 5 personen meenemen in plaats van 4. Dus we zijn hier ook mee naar Italië gereden, vanuit Nederland naar Milaan. Daar ook allemaal tripjes gedaan en dan weer teruggegaan. Nou, gewoon een fantastische auto. Kijk, ik moet niet zeggen dat het het laatste woord is in comfort. Of ruimte, et cetera. Dat is gewoon niet zo. Nog steeds een hele compacte auto. Maar het heeft al die dingen gewoon standaard erin, wat het heel erg mooi maakt. En ja, het is gewoon een fantastische auto. Zelfde stage, als je allebei stage wandelen geeft. Ik kan me niet voorstellen dat het Abarth bij kan blijven beleven. Dus dat geeft wel aan hoe goed deze is. En het leuke ook is dat deze nog een stukje lichter is dan de Abarth. Dus de Abarth is 1045 kilo en deze is 995. Een paar kilo van afgeschaafd door ook een lichtere uitlaat te plaatsen. Een HKS High Power Spec L. Nou, die auto is nog 6 kilo lichter, dus dan zit je op 989 kilo. Helpt ook met nog een beetje extra geluid, hè, want een moderne auto wordt natuurlijk enorm geknepen ook op geluid. Plus je zit nog een particle filter in, dus ja, dat is allemaal wel wat minder dan Abarth qua geluid. Maar dat heeft ook voordelen, zeker voor zakelijk gebruik. Dit is meer een allrounder die eigenlijk alles goed kan. Abarth moet je meer zien als een plezierautootje. Nou, daar is hij gewoon heel goed in. Maar als je echt hard mee gaat hoeken, denk dat je gewoon verder komt met de Swift. Dus het ligt er maar een beetje aan. Kijk, als je het op 7/18 gebruikt, denk dat je met Abarth meer lol hebt. En ook vaak korte ritjes is gewoon perfect voor langere ritten. Zou ik echt zeggen, neem de Swift. Want je hebt ook een veel betere stoel, veel comfortabeler, veel beter ook bodyhugging. Houdt je beter vast van de bochten. Het is gewoon een veel modernere auto, hele stijve bodyshell, wat Suzuki super goed kan. En een extra licht gewicht. Veel groter en toch nog lichter, dus wat wil je nog meer? Het is gewoon eigenlijk perfectie als je kijkt naar de hot hatch. Want de hot hatch moet betaalbaar zijn. Nou, de enige manier om het betaalbaar te krijgen. Slaat verderop af naar rechts. Een leuke beleving is iets te doen met het gewicht. Nou, dat deze dus onder een A-segment qua gewicht weet uit te komen, dat geeft wel aan hoe fantastisch dat is. Je moet denken met een
een ander B-segment GT, bijvoorbeeld de Polo GT, zit je rond de 1300 kilo, misschien nog iets erboven. Dus dik 30% boven het gewicht van de Swift, terwijl ze vergelijkbare grootte hebben. En binnenruimte, sommige dingen zal de Polo iets meer hebben, bijvoorbeeld de kofferbak, maar achterin zit je hier beter in. Wat ook heel leuk is aan de Swift, is dat je eigenlijk een beetje de mini design cues hebt. En wat moet je dan denken? Die voorraad staat heel rechtop en dat geeft je dus heel veel overzicht. Dunne pilaartjes, waardoor je niet veel obstructies hebt. En de minis zijn tegenwoordig ook al groot en relatief zwaar geworden. Maar toch minder efficiënte binnenruimte. Dus het is eigenlijk meer de moderne mini, als je het zo wil zien. Dat geeft wel aan wat gewoon de voordelen zijn die hier te halen zijn. Met deze Japanse super GT in mijn optiek. En je kan zeggen van ja, hij is in een warme hatchback in plaats van een hot hatchback. Dat is misschien waar, maar ja, je hebt nu een turbomotor erin. En hij heeft hele goede remmen, goed onderstel van standaard. Weeg weinig, heeft alle functionaliteiten, ook goede stoelen erin, mooie bodykit. Leuke uitlaten die ook nog echt zijn. Donnie en hoorde nu weer waarschuwen dat er mogelijk anders een ongeluk kan gebeuren, omdat een auto iets stoms doet vormen. Maar omdat de turbomotor heeft, kan je die ook met een stage 1 zo richting 170 pk en 300 Nm duwen. Dan heb je gewoon echt een super gebakje. Dit moet je vergelijken dan qua performance. Ik denk nog ietsjes boven een RS 182 Clio, wat in die tijd gewoon echt een super hot hatch is. En denk na, een hot hatch moet betaalbaar zijn. Je kan wel de Golf GTI Performance hebben en zeggen, ja, die gaan nog ietsjes harder naar de 100 standaard, zeker naar stage 1 tune. Maar ja, dan praat je al over een auto in Nederland die dik over de 40.000 euro kost. Terwijl deze rond de 25 zit. Dus die 15.000 euro die je extra in de zak houdt. En een standaard Golf GTI is volgens mij niet sneller dan een Stage 1 Suzuki Swift Sport Hybrid. En dan heb ik nog niet eens over verbruik gehad, andere kosten die er rondkomen, garantie en et cetera, en een lichte auto is gewoon altijd leuk. Nou, nog even terug op die Abarth. Wat het leuke eraan is, omdat hij maar 5 versnellingen heeft en gewoon ook veel koppen onderin. Deze heeft ook veel koppen onderin, omdat hij en ook een 1x4 turbo motor heeft als die Abarth, maar ook een elektromotortje wat nog een beetje mee kan duwen. Maar het leuke is, omdat er zoveel geluid maken in die Abarth, is dat je zelfs als je 2/10, 3/10 rijdt, of 3/4 rijdt, dat je al zoveel beleving hebt. En daar is geld voor. Dus even alle dingen achter elkaar gezet. Als alles goed doet en kleine stukjes, zou ik zeggen, Abarth is meestal lol. Op lange ritten gaat hij vervelen en dan heb je veel meer lol in de Suzuki Swift Sport. En ook omdat je gewoon weet dat hij heel erg betrouwbaar is. Stel voor je gaat naar Italië en die Abarth heeft kuren. Ja, ik noem maar iets. Het is nog nooit echt anders geweest dan even een keertje opnieuw starten en het doet het. Maar stel dat hij het dan even niet doet terwijl je in Italië staat. Ja, dan heb je wel een issue. Zeker als je met andere mensen nog bent, of je hebt een dier bij je, of op een andere manier ben je op vakantie. Denk dat even in. En met Suzuki heb je gewoon perfectie in handen. Heel erg degelijk, heel erg betrouwbaar, heel erg goed afgestemd. En je hebt een hele lange garantie nog waar je op terug kan kijken. Plus nog belangrijker, de naam van Suzuki. Laatst was ook weer in de top, echt top positie, nummer 1 in betrouwbaarheid. En dat brengt natuurlijk ook veel. Plus als je bijvoorbeeld een lange rit hebt, dan ben je ook blij dat je wat meer ruimte hebt. Dat je niet allemaal zo op elkaar gepropt zit. Die apart zit je eigenlijk op een soort op de bar. Dat is ook gewoon veel minder goede rijpositie. Maar het is gewoon goed vermakelijk te doen voor kleine afstanden. Maken we ook niet zoveel uit. Die zitten op leer. Gewoon een beetje. Ik vond het leuk, een collega van mijn vrouw noemde het bijna een erotisch interieur. Maar dat is rode leer. En ja, die Suzuki Swift Sport die is gewoon veel degelijker. Het zit er wel mooie rode accenten in, maar het is niet zo in je face. Het is wat meer donkere tinten. Maar beide gewoon hele leuke auto's. Ik zou, als ik er eentje weg moest doen, zou ik waarschijnlijk eerder de Abarth weg doen dan de Swift. En waarom is dat? Omdat de Swift gewoon beter is, beter inzetbaar is in het brede veld. Dus je kan, omdat ze allebei gewoon heel erg leuk zijn, heb je dan meer kansen om er plezier van te hebben. Plus, ja, het is die peace of mind wat dan ook nog meespeelt in een nieuwere auto. Als je al een goede auto hebt, waar je al veel lol aan hebt, en je zoekt gewoon iets wat echt anders is,
is die Abarth fantastisch. Ook de handgeschakelde Abarth is een heel leuk schakeltje, zo'n beetje hierboven met een mooi titanium pootje. Maar als je dat al hebt, een handgeschakelde bak, dan zou ik zeggen, neem de Abarth met die MTA-transmissie. Op dat dakje wat open is, zou ik altijd nemen. Het is gewoon een fun car. En daar is hij super geschikt in. Dus jullie weten het antwoord al. Wil je echt pure fun en ga niet om lange afstanden, ga zeker voor de Abarth. Is het je enige auto en wil je juist ook lange afstanden kunnen afleggen of meer mee kunnen nemen, ga zeker voor de Suzuki Swift Sport Hybride. Wil je voor de bang voor de buck gaan, als je deze nieuwe prijzen vergelijkt, ga alsjeblieft voor de Suzuki Swift Sport Hybride. Scheelt hij zo met een vergelijkbare uitrusting 10.000 euro of meer. En dan heb je echt een auto die minstens even goed is. Ik denk juist veel beter in heel veel facetten. Zelfs beter dan de Mini die ik ook heb genoemd. Zelfs in mijn optiek beter dan de Fiesta en de Polo. Maar die hebben hun eigen dingen weer. De Fiesta is feller. Polo is ook gewoon heel snel. Die heeft een hele grote motor met een 2 liter 4 cilinder. Fiesta een 1.5 3 cilinder. Beide hebben gewoon heel veel pk's. Meer dan de Super Swift Sport Hybride. Maar waarom zeg ik dat die toch beter is? Nou, ze zijn toegankelijker. Het scheelt zo. Ook dat, rond de 10.000 euro, dan heb je nog beter uitrusting dan de Swift ook. En je hebt een auto die ook veel lichter is. En dan kom je op die 30%, 25 tot 35% kan het schelen ten opzichte van competitie in het B-segment andere GT's. En als laatste zijn ze niet meer beschikbaar. En de Suzuki Swift Sport wel. En de volgende generatie is de ZZ33S. En dan komt de volgende generatie, dan komt ook weer Suzuki Swift Sport. Fantastisch. De ZC34S wordt dus ook weer als Swift Sport. Eentje om in de gaten te houden. Ik hoop dat dit helpt, dat jullie het leuk hebben gevonden. Dat jullie ook gewoon heel veel plezier nog kunnen hebben in een landschap wat eigenlijk liefhebberij mijdend is. En dat brengt me nog tot het laatste punt. Kijk, in Nederland word je enorm gestraft als je auto meer uitstoot of minder zuinig is. Dus als je bijvoorbeeld vergelijkt in het buitenland, hè, daar is een Fiesta ST die hier in Nederland met soortgelijke uitrusting zeker 10.000 euro duurder is. Misschien 1000 pond duurder in Engeland. En hier scheelt dat je dus ja, bijna tienvoudige. En dat geeft wel aan wat het voordeel ook van het hybride systeem is. Desondanks is deze auto met hybride systeem dus zoveel lichter, ja, die 25 tot 35% lichter dan de concurrentie, die dan niet eens hybride systeem hebben. En heb je ja, dus door zo'n enorm lichtgewicht autootje, als je daar maar iets aan doet, ja, dan merk je allemaal gelijk. Dus je krijgt heel veel beleving. En het grappige is ook als je hem zelf standaard laat, hij heeft gewoon heel veel comfort omdat hij zo licht is. Hoeft hij niet zo super stijf te zijn om toch heel speels door de bochten te gaan. Mijn aanrader is om dus wel te verlagen, hè? Dat je hem ietsje stijver zet, dan heeft je nog iets directer gevoel, beter ook voor je aerodynamica, je topsnelheid daarmee. Maar ook je verbruik wordt ietsjes beter en de beleving, het ziet er ook veel mooier uit in mijn optiek. Als je dan ook nog niet te platte banden ermee combineert, dus in plaats van 17 inch bijvoorbeeld een inchje naar beneden gaat naar 16 inch, als je dus extra banden koopt voor winterbanden of weet ik veel wat. Ik denk dat je een hele goede deal gemaakt hebt en een fantastisch leuke auto hebt. Waar je super veel plezier aan mag beleven. En volgens straatwestelijk randweg. Dus dat is het in een nutshell. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Dat je het ook leuk vindt om in je eigen moederstaal, in het Nederlands, gewoon iets te horen over het Nederlandse hot-hatch landschap. En wat nou echt zo leuk is aan deze autootjes. Want jullie zien mij vaak glimlachen wandelen sinds. Maar ik hoop dat ik zo ook wat duiding heb gegeven. Dat jullie wat achtergrond hebben en het ook een beetje kunnen plaatsen wat ik jullie steeds meegaf. Founder in car, out. Dit is een founder in car in het Nederlands. Het gaat om de keuze van velgrootte. Je ziet vaak dat mensen een grotere velg kiezen, wat ze sportiever vinden. Dus vult de wielkast mooier op, zeggen ze. En je hebt ook met dezelfde wiel omtrekken. Dus als de velg groter wordt, heb je minder ruimte voor de band. Dus de banden worden platter. Het geeft een stugger gevoel en daarmee voelt het ook directer aan. Dus het voelt sportiever aan met een grotere velg. Dat lijkt zo. In de realiteit heb ik een andere mening over en die zal ik zo toelichten.
Want ik denk juist dat in de meeste gevallen je beter af bent met een zo klein mogelijke velg. En ik zal toelichten waarom. Met een kleinere velg heb je dus dezelfde wielband onttrekken. Dus je hebt meer wang in je banden. Dat geeft iets meer demping. Dus ook als je je auto relatief verder verlaagd hebt, als je toch dat stugge gevoel hebt, kan je maar nog wat verlagen. Hou je toch nog wat demping in je banden zitten, omdat die wang gewoon breder is. En heb je een auto die dus ook aerodynamischer is. Dus dat is goed voor het verbruik, ziet er ook mooier uit dan een auto die even stug is en wat hoger op zijn poten staat, om het zo te zeggen. Ga je een auto met een hele platte wang ook nog verlagen, is het bijna ondraaglijk om in te rijden. Dan wel mooier, is gewoon een rammelbak geworden en dat zou ik niet aanraden. Het tweede punt is, door die grotere wang heb je veel minder last van schade aan je wielen, want je hebt de demping ook in de wang zitten. Ook stoeprandschade is een stuk minder. En dan nog het allerbelangrijkste punt, en dat is dit. Doordat de velg kleiner is, is ook de velg lichter. En de band die er omheen gaat, plus de velg, is ook nog lichter dan die met een plattere wang en een grotere velg. Dus je verliest ook rotationele massa. Stel dat 4 of 5 kilo per band velgcombinatie is. Dat is het totaal. Stel dat je 5 kilo aanhouden, 20 kilo, hè? 5 keer 4 is 20. Maar dat is nog veel meer, omdat het gaat om rotationele massa. Nou, wat houdt dat in? De massa van het geheel wat ronddraait. In dit geval draaien de velgen rond, met daaronder banden. En dat in beweging brengen, afremmen met accelereren, maar ook andere mogelijkheden, met name met accelereren moet ik zeggen. Dan heb je dus minder inertia nodig om het in beweging te krijgen en te laten versnellen. Dat geeft een veel responsievere auto mee. En daarnaast heb je ook het totale gewicht op 20 kilo verloren. Dus dat zal je merken met remmen en dergelijke. Maar waarom zou je dan iets klein mogelijke velgen nemen en daar banden omheen doen? Klein mogelijk kan wel, maar je moet één ding goed in de gaten houden. Vooral sportieve auto's, en dan krijg je bijna altijd sportieve auto's, hebben relatief grote remmen. Waarom? Ze gaan niet alleen hard vooruit, maar ook kunnen ook snel stoppen. Dat is heel fijn, geeft ook veiligheid. Maar je moet dus wel goed opletten dat, zeker met de sportieve versie, dat je een velg neemt die wel clearance geeft. Dus dat de remblokken, remschijven, etc. vrij kunnen opereren en dat ze niet aanlopen. En anders kunnen ze niet goed functioneren. En dat is iets wat je dus niet wil. En daarom zou ik zeggen, kijk goed wat de kleinst mogelijke velg is die wel goed past. Maar let daarbij ook op het gewicht. Sommige velgen zijn gewoon zwaarder dan andere. En vaak heb je juist, als je erop gaat letten, velgen die je kan vinden die een kleinere diameter hebben. Dus kleinere inch en ook zo lichter zijn. Voorbeeld, deze Suzuki Swift Sport komt een standaard met 17 inch sportieve velgen. Dan kan je dus andere 17 inch sportieve velgen opzetten. Eventueel ook hele lichtgewicht velgen met exotische materialen. Of je kan gewoon naar 16 inch vel gaan, zoals ik heb gedaan. Dus daarmee bespaar je en heel veel geld, want een 16 inch is gewoon goedkoper dan een 17 inch. Tweede is, je hebt niet zulke exotische materialen nodig, dat is ook een groot voordeel. Het derde is, je hebt ook veel minder kans op schade. Vierde is, je hebt betere demping. Vijfde, je auto is gewoon veel responsiever omdat alles lichter is. Dat merk je met accelereren, maar merk je dus ook met het onafgeveerde gewicht. Hè? Want dat is een stukje wat nog voor de vering zit, dus dat merk je gewoon heel goed in het rijcomfort en het gedrag van de auto. Dus je hebt ook een auto die relatief comfortabel is. En mocht je willen gaan verlagen, wat toch veel mensen doen, ik heb deze auto ook verlaagd, dan blijft het comfort nog redelijk intact, omdat je gewoon wat meer wang over hebt. Maar nog even een stapje verder, als je nou echt kijkt voor het competitieve gebied, waar ze bijvoorbeeld op de Nürburgring rijden, ook met deze Swiftjes, die zoeken een 15 inch velg. En de 15 inch hebben een specifieke velg gevonden. En die specifieke velg stelt je dus in staat om steeds je remmen te monteren, dat je daar geen concessie aan hoeft te doen. Of zelfs nog iets grote remmen kunnen plaatsen indien nodig. En aan de andere kant heb je dus nog
en kleiner, dus je kan nog beter die schok opvangen, dus je kan hem nog verder verlagen. En je hebt die rotationele massa, je hebt die rotationele massa echt op een minimum beperkt, wat zich vertaalt in betere acceleratie en veel beter roadholding, wat een onafgeveerde gewicht, hè, dat is natuurlijk ook nog een voordeel. Het is niet alleen rotationeel omdat het ronddraait, maar het zit ook nog voor de vering. Dus dan merk je gewoon heel veel van die gewichtbesparingen die je weet te genereren. En dat is iets wat ik toch eventjes met jullie wou spreken. Ik weet dat het voor velen de tegen natuurlijk is. Ze zeggen, nou, sportieve auto, noem dat sportieve auto heeft, maar in dit geval dan, hè, voor die ringen, de ring toen maar 15 inch velgen, maar geloof maar dat dat veel fijner en sneller rijdt op bijna alle circuits. Dus als je een circuit hebt wat echt als een biljartbal, een biljartlaken zo glad is, en je kan niet op een andere manier het stugger maken of je kan niet verder verlagen, dan kan het wel eens fijn dat het handig is om dus die grotere velgen te plaatsen. Verlaat zeker als je de hele... Zeker als je... De M299. Zeker als je het gaat combineren met hele grote, sterke remschijven. Die hebben sowieso meer ruimte nodig, dus dan is dat ook een natuurlijk verloop. Het tweede ding wat ik nog even mee wil geven, en dat is even heel kort, dat toucheer ik dat. Veel mensen willen ook zo breed mogelijke banden, maar hele brede banden betekenen alleen maar dat die dus lastiger in gaat sturen. Je hebt al heel veel grip, maar het speelse karakter gaat er vaak een heel stuk uit. En al die rubbermassa op de weg, dat contactgedeelte, helpt wel met tractie en helpt wel met remmen. Hè? Dus zowel in acceleratie als deceleratie. Maar hij heeft ook heel veel van contact en wrijving met de weg, waardoor je minder hoge topsnelheid kan halen en dat je ook veel meer verbruikt en dus eigenlijk veel minder efficiënt kan rijden. Dus houd het ook alsjeblieft in de gaten. En zeker dat ik ook nog wel zie met voorbeeldrijders waarbij ze een breed zetten aan de achterkant zetten een hele brede banden. Ja, dat is natuurlijk totaal absurd, die auto rijdt voor geen meter meer. Founder in car, out. Een founder in car, deze keer in Nederland, gaat over commissarissen, stel een raad van commissarissen of andere toezichthouders. Wat zijn hun taken? Nou, hun taken zijn eigenlijk wel samen te vatten als een toezichthouder. Eén, ze zijn een soort werkgever, ze hebben een bepaalde rol daarin. Tweede zijn een klankbord voor het bestuur, dus daar werken de bestuurders. En drie, ze zetten het beleid uit en ze zien ook op toe dat dat beleid doorgevoerd wordt. Het kan ook zijn dat ze niet zelf het beleid uitzetten, maar daar in ieder geval sturende rollen hebben. En vier, ze zoeken de mogelijkheden, hè, om af te tasten en ook te checken, te verifiëren of ze je een goede band houdt met alle stakeholders. Is daar genoeg tractie? Is er genoeg ondersteuning? Zo niet, dan moet daar natuurlijk ook weer beleid op worden aangepast. Want zonder stakeholders wordt het gewoon heel, heel lastig om daadwerkelijk, ja, het verschil te kunnen maken in de organisatie waar je toezichthouder op bent. Dus dat zijn de essentiële dingen. Nou, dan is er nog eigenlijk een soort grijs gebied, hè? Want aan de ene kant moet je eigenlijk op je handen gaan zitten en niet daadwerkelijk zelf in actie komen, maar vragen stellen zodat een ander zelf tot de conclusies kan komen en daarna ook, hè, vervolgstappen onderneemt, dus de daden erbij zoekt. En aan de andere kant moet je eigenlijk heel dicht bij degene zitten die, ja, daadwerkelijk tot actie overgaan, dus het beleid uitzetten. En dat is wel eens lastig, want je moet natuurlijk niet zo dicht erop zitten dat je een belemmering geeft. Hè? Of dat ze zeggen van, hé, je mag wel iets verder naar achter schuiven. Maar aan de andere kant moet je genoeg voeling houden om te zien dat het beleid ook daadwerkelijk goed wordt uitgevoerd. En dat de doelen gehaald worden en daar niet van afgeweken wordt. Ja, als je bepaalde piketpaaltjes hebt uitgestippeld, dan moeten die erin geslagen worden en daarna ook gevolgd worden. Dus dat is eigenlijk in de essentie wat het belang is van een commissaris in een raad van commissarissen of een toezichthouder in een raad van toezichthouders. Maar het was met name gefocust op commissarissen. Toezichthouder kan het iets anders eruit zien. En hoe vult dat zich dan in? Dat kan per periodieke periode zijn, in ieder geval één keer per jaar dat er